Geländer viert weer vasteloven, zetten ze weer aan de kant. Oké, dames en heren, ik heb het geluk dat ik de beste danseressen van Moulin zoiets heb gevonden. Omdat ik met de tour door Limburg. En ze hebben zelf gekozen waar ze het heen gooien. En ze hebben tegen mij gezegd, Moulin, voor maart, Evelyn, door we met hen. Wat is dit in dansen? Het vastelandsliedje 2019. Dat hebben wij weer. En je mag meedansen als je wilt, hè. Zelf, wat heb ik toch met zelf? Ja, als ik het gitaar weer en gebeurt het net meer. En ik heb nog te kalender, dag 11 van morgen 11. Wat zie je nog niet gezien? En zing ik la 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 ben ik toch zo aan de klok. Al in de dikke regen maar pakken op de lok. Dus samen en gekeken met al te leuke nu. Die horen in een wakker in een vastelandsvuur. Die van niks in Polonaise en ik denk en op zoek naar het Yes,